Om te beginnen geef ik het woord aan de heer Jos Michels, die nu de loting zal gaan leiden. Er zijn voor dit OLS 147 schutterijen ingeschreven, die, als de schutters allemaal zouden komen, maar dat zal wel een klein beetje een utopie zijn, denk ik, dat zijn er zouden 8686 schutters zijn met 2248 muzikanten. Ja, vrienden, dan gaan wij verder met de loting voor de nummers 43 tot en met 81. 64. Sint-Amfrieds Torren. 63. Sint-Georgius en Sint-Sebastianus Bezel. 72. Sint-Jan Nieuwstad. 73. Sint-Michael Doenrade. 44. Sint-Elisabeth Stokken. 45. Sint-Sebastiaan Lommel. 46. Sint-Lucie Nederweert Eind. 67. Sint-Urbanus Masniel. En ik vraag de jongens van de Hoebedreeband, voor zover die hier zijn, Ronald, Rolf, Erik, Jacques en Edwin, om even naar voren te komen. Ik zou zeggen, uw aandacht voor het OLS-lied 2013 van de Hoebedreeband uit Rooi. Kan dat niet zomaar zijn. Laat gewoon. En we trekken aan de wei voor het Chattersfeest. Marcheren strak in de moord. En samen vieren we pakken ons bijeen. Traditie en folklore van ons leven. Beslag, spels en al en geen hongerij. Hoor je de misdaad. En we trekken alle wij voor het Chattersfeest. Voor de kleine is er om het eten. Ja, de melkers liggen aan en het glaas omhoog. We leven met begonnen samen geven. Hey op, in Roya. Hey op, in Roya. Ja, dames en heren, dat is toch wel geweldig. Hè? Dat is heel erg schoon. Maar op een cd staat natuurlijk niet één liedje. Op een cd staan er meer. En de Mozopaat zijn de jongens die al zoveel jaren in Rooi hun schoon liedjes voor het voort inbrengen, zeg maar. Hier, vooral een boontje over die we ze kennen. Die hebben al een schoon liedje gemaakt. Wij gaan nu kijken naar de Mozopaat met hun liedje Hey op in Rooi. Kom maar naar Rooi, wij zijn helemaal blauw. Dit wordt je topper van dit jaar. Alles geregeld en alles gedacht. Het is de rum die ons dit heeft gebracht. Kijk eens dan kerstrecht en schoon in en riet. De groosmaals en gruwelijkje afgelegd wie. De tent ligt centraal, door kan iedereen in. Als het zuust is ze dadelijk voor zin. Oh, waar is dit schoon in ons Limburgse land? Het komt ze bekans nergens vinden. Oh, vies met ons net, zet de zorg aan de kant. En hoor is traditie nog lang in stand. Nou, dames en heren, je hebt het kunnen huren. Je hebt het kunnen zien, dat is een prachtige CD.